mooi dat jullie dat als gemeente samen doen, want het had inderdaad ook bij de gemeente. Noordoost-Friesland en Dantumediel hebben de eerste stier voor een veilig boetengebied te pakken. De aanpak van verloedering en het wachtwijzen op verdachte situaties op het platteland is nog maar het begin. Wij beginnen nu pas, zeg ik. En nu moet je terugstappen. Want het is leuk, we spreken dat je zijn stier krijgt. We zijn er natuurlijk wijs mee. Maar nu moeten we net op je lauweren rusten gaan. We moeten verder. En in ieder geval, de problematiek is ernstig genoeg om terug te stappen. Want, zoals ik in mijn inleiding al zei, het gaat om de toekomst, in ieder geval ik Fries ben. Misdiejournalist Mick van Wely van De Telegraaf kwam speciaal als gastspreker del om wat meer duiding te gaan over ondermijning. Onder de hand van praktijkvoorbeelden waren bezoekers geïnformeerd hoe het die verraad krijgt in elkaar steekt. Ondermijning is een beetje een containerbegrip, maar je ziet het in de vorm van drugslabs, foute investeringen, hennepkwekerijen, eigenlijk op heel veel manieren. En het is een illusie om te denken dat het alleen in het zuiden van Nederland of in de grote steden plaatsvindt. Criminelen zoeken juist kleine gemeenten op om daar invloed te krijgen. Dus je hebt allerlei vormen van ondermijning eigenlijk hier. Burgemeester Kramer wil hem together met collega's en een groot aantal partijen inzetten voor een veilig platteland. Maar zo makkelijk als het klinkt, is het in werkelijkheid net. Het gaat om een stuk bewustwijzen met elkaar en proberen om dat met elkaar op het alimент te krijgen. En gewoon de signaal die we krijgen, gewoon stevige aanpakken en uitvolgen. Vanuit het volle besef dat heel veel dingen in het verburgen zijn en in het verburgen bloeien zullen. Het is krijg een beetje boven te sliepen en we beneden niet brutsen. En dat is het verraderlijke. En daar ben ik de volle mensen die futjoggen. Oh, het zal wel mooi vallen. En daarom zie ik ook voor een verdachte zaken, meld het. En het kan anoniem. De beide gemeenten hebben mij de eerste stier een primeur en gaan in de aankomende tijd aan de gang vanuit een werkgroep om het platteland zo ver als mogelijk vrij te houden van ondermijning. Het noorden, is dat nog relatief ongeschonden of is het overal? Nee, het is overal. Ook in het noorden. Het zal niet op de schaal zijn als in Brabant en Limburg. Maar hier zie je ook wel echt een grotere wordende invloed van de misdaad.